Favorieten hebben dreig op woenspartij. Harkemasse Boys wol naar de nationale bekerfinale. Wout Zielstra op naar de top van de Alpe d'Huez. Goejoen, dit is Boppenslag van Manje 13 juni. In het komende jaloeren weer omtinken voor de Frieske sport. We gaan een bomvol programma met amateurvoetbal, vierleppen en Wout Zielstra. Maar we zetten nou eerst uit mooi het Keertsen, de Boenspartij, het Nederlands kampioenschap voor senioren in Friendship. 68 patoeren op de list bij die Boenspartij. En vanzelfs binnen net al die patoeren koonshaffers. Die rol is maar voor een peer fotline. Voor al die oren geldt meidwan is wichtiger als winnen. En dat geldt Big Leagues waar kwam het. Zij nemen het in de eerste omloop op Tjin Makkum. Zuidelijke omstandigheden bij de Boenspartij in Friendship. Werd David en Goliath ontreden moest. Makkum en kwam het. Het grote dorpje in het dorpje. Beide onder Seem van de Iselmar. Hoeveel inwoners het kwam het? Wist dat zo? Nou, ik denk misschien 150 of zo, misschien net meer. Nou, en Makkum? Makkum zit over de goed 3000, 3400, zoiets. Ja, is toch net normaal dat je hem ook een keertje maar. Nee, in kansverhouding is dat net normaal. Nee. Nou, dat weet je. Het is een ongelukkige strijd. Makkum pakt het neer, kwam het hut on. En in een omsjoch stiert het dan echt skinne voor jouw eerste. Makkum kwam het door in bol. Doorwollen, we hebben meer te verlenen dan te winnen natuurlijk, zij is door. Ja, maar hou eens even. Zo makkelijk ruitjes er net van kwam het hoor. Ja, wees en vrachtjes, die bal is boppen. En we rempel, daarmee komt er een eerst van kwam het onder de Telegraaf. De beide supporters van kwam het joggert weer heel zitten. Vooral als er dan echt nog een spul onder de Telegraaf komt. Maar al keertjes zien kwam het al van een jontje in 58. Makkum is nog te sterk voor haar. En dus valt de doek op 4-2 en 6-2. Je hebt een spul, je hebt er redden. Ja, dat vind ik. Dat we het kanaal dienen. En nou hebben we zelf ook aardig verkeerd. Dat de goede zitband, dat voor die eerste hebben we klaar vochten. Dat is ook best. Wat mij nou altijd interesseert, dan ben je er al vrij betiet. Oh, ik zal eens even op mijn klokje zijn. Het is 20 voor 12. Wat doen we nou verder? Ik denk straks even douchen en dan een biertje pakken. En dan maken we eens, die binnen verskoren bleed. Nou ja, we hebben natuurlijk op een jong vriend van mij 2 jaar geleden hebben van een vlen. En toen heeft hij aardig in Makkum en omstreken Jermutten en ja, kleden nou net. Ja, wat hemelsbreed, ja, hoeveel lees je me op 2 kilometer of zo? Nou, misschien een kilometer meer, maar dan houdt het op. Je kent de man dus, ik? Ja, we zitten bij voetbalteams en dus we schussen eigenlijk te vaak. Maar ja, ze zal nou wel praten zijn van dat ze 2 eerst nee. Je hebt zo eigenlijk te vaak, dat is wat een bouwuitspraak. Nou, volgens mij net. Als we showen elke weekend. Nou, volgende week is het uitje van het eerste voetbal. Nou ja, wij moeten er zelf kiezen, maar als ze een hele week om hun in het huis gaan, als dan van hun verlens, ja, dan is het huis te liet, denk ik. Ja, dan wordt het leven zoer. Ja, inderdaad. En in de rim van de dag sneuven er een soort reportages. De sterke patoeren van Hein Vinkum en Sint-Jabik en ook de winnaars van de laatste 2 jaar, Gautum, ze redden het al jaar net op. Jester Littens is de eerste verrassende finalist. En die andere finalist moet dan komen uit de partij Minnesgeer Tjin Wietmassum. Hele finale tussen Wietmassum en Minnesgeer. Het is 4-3 en 6 gelijk van Wietmassum. En dan is het hier de zitbal van Herman Sprik. En daarmee komt Wietmassum op 4-3. In de volgende eerste is het dan 6-12 voor Minnesgeer. Chris was er. Hij mooi weer even op het veld staan. En dan is de bal 2 uit. En dat betekent 4-4. In het volgende eerste wordt het dan skinne 6 van Minnesgeer. En dan is het hier Herman Sprik die te 4 jocht de bal gaat oer de krieten heen. En dat betekent 4 eerst gelijk. Dan is de spanning helemaal waarom. Herman Sprik op een ei. Hielke Bruinsma, mooi een geweldige boppenslag. En dan mooi de skinne 2 voor Minnesgeer. En dan staat Minnesgeer op voorsprong. Op een ei Herman Sprik. Nou maar eens achterin, maar de shot Hendrik Kooster dat die bal boeten gaat. En dan mooi skinne 4. En dan nog eens een keer te 4 op van Herman Sprik. En dan wordt het skinne 6 voor Minnesgeer. En dan is het Hielke Bruinsma, de bal gaat oer de groen, maar kan net keerd worden. De bal is boppen. En dan staat Minnesgeer in de finale. Wilfried Massum zat erbij weer. Ja, het is krek net, om het zo maar te zeggen. We staan 4-3 voor en nou goed, op dat moment maakt het Hielke even het verschil. En die lukt het weer om. En ik heb het krek aan het oprijden, jammer. Ja, want je hebt keert
degelijk. Ja, we winnen net dat ik zoiets van grandioos super. Maar goed, dat ben wij net. Ik bedoel, we hebben net een berekkende opslag. Ik bedoel, we zijn degelijk gewoon. En nou, dat is juist als het maar degelijk is, ik een heel lang komen kist. Alleen nog krijg ja, nou ja, goed. Het is net anders. Ja, maar 4-3 voor. Mooi. Eindelijk neem je het aan, Jan. Nee, hadden we één keer dat we dichtbij winnen wie met Juwet wel. Maar ja, goed, ik bedoel, dat is ook hun kwaliteit. Ik bedoel, ja, we konden hem krijgen oprijden. De finale gaat dan tussen Minneskeer en Jester Littens. Dat van Greens won. De opslag van Chris Wassenaar. En dan kennen ze de keers net voorbij bij Jester Littens. En dat betekent dat het 4-1 wordt voor Minneskeer. Een makkelijke finale dus. Jochem Bouma. Hij is ook even weer waarom het Keersveld. Brengt de bal achterin bij Hendrik Kooster. Die ticket dan. Maar het is correct genoeg. De keers is voorbij. En daarmee wordt het Skien en Fjouwer in het volgende eerst. Op een einde bal achterin bij Hendrik Koolstra. En dan kent Feiko Broersma dan Rutte niet dat van de keert. Nee, dat kende net, want daar is Hielke Bruinsma met de plak. En dan is het Skien en Sois. Feiko Broersma maar de opslag dan. Voorin bij Hielke Bruinsma, maar die slaagt de bal kwijt uit. Sois 2, Jester Littens liep het nog. Jester Littens wat nog nooit de woenspartij won. Had één keer in de finales die in 1959. Je hebt de opslagbal van Feiko Broersma. En is het Hendrik Kooster die de knapper heeft. En is het Sois Fjouwer. Op een ei, Feiko Broersma. Maar nu mist hij het perk. En daarmee is de winst voor Minneskeer. En dat voor de 5e keer in de skiertnis. En alle keren wie Chris Wassenaar erbij. Ja, ik ken er niks van. Ik hou het goede maten. Leuk wezen. Bedankt. Het wie, wat dan ook net dan het eerst een hele dregen daar voor je. Nou, de hele finale staan we er kantje boord. Maar toen ging ik even een moment toch op bliksem. Nou komt op de kop verkeerd, bedankt. Maar ja, nou ja, toen hield ik even opslaan en toen had ik net een punt honger. Dus dat ging even snel de andere kant uit. Maar dat was de derde partij. Die man keert en vliegend. Ja, dat moet in het beeld natuurlijk een mooi gebeuren. Binnen bij 3 punten van Chris Wassenaar, dan komt het nog wel heel tegen bij Tunnel Schuren, dacht ik. Nou, dat weet ik niet. Ja. Nee, dit is altijd mooi van de vereniging. Ik nou. Ja, ik ben heel veel mensen natuurlijk. Van Littens ben ik heel soort. En ja, als je dan winnen, dan is het altijd prachtig natuurlijk. Dan wil je het worden. Hoe de hele dag, jongen, hij hem verrassend goed presteert. Ja, we hebben om de open hand dat we het knap dregen hadden. Ik zie mindere parturen. Alleen als zodra we die op het hoofdveld kwamen, toen hier goed er al te pakken. En nou, we zijn blij dat we ze komen binnen. Harkema's Boys spelen sneun in Noord-Brabant in Una de hele finale van de landelijke amateurbeker. Una, dat is de kampioen van de Snijshaatklasse B. Harkema's Boys won de Noordelijke Districtsbeker en bij Weenst in Veldhoven binnen de Harkieten voor het eerst in de historie finalist in de strijd om de heegste amateurbeker. De landelijke amateurbeker is 1 keer eerder won door een Frieske ploeg. Door 20 jaar lang weer dat Dragster Boys. Harkema's Boys is nu 2 overwinningen af van diezelfde prijs. De status van dit amateurbekertoernooi is op zijn meest twijfelachtig. Zo vierde Una vreten jong nog haar kampioensfeest en stieren er maar 3 spelers van het eerste in de basis. Harkema's Boys kan ook maar 13 spelers binnen wat krijgen in deze hele finale. En zo mist Bigeliks spits Martijn Barto en die wordt vervangen door Tony Albeda. En dit is Tony Albeda. Maar een fantastische lop zet hij de Harkieten op 0-1 binnen 4 minuten. Albeda is het scoren dus nog net verleerd en zet zijn team op de koers naar de finale. Wiep Rodenhuis had dus echt maar 13 man ter beschikking en dan mag er net een volle misgaan qua blessures. En hier is het Oebeles Kokker die een vernietige tik op ankel krijgt. Dat is al in het begin van de eerste helft. Ja, en dat zijn denkjes dit Wiep Rodenhuis net broeken kan. Het scoren gaat dreig bij de Harkema's Boys. Roel van der Meulen en die is nog dichtbij in de blessuretijd van de eerste helft. Blijft oer de corner en die wordt naam terug Oebeles Kokker die het dus gelukkig terugspelen kan. Hier kwamen Albeda en Skokker zelf op avontuur. En die tovert die bal naar Dennis Kronen voor de 0-2. Een wichtige treffer dus vlak voor het skoft van toekomstig prof Dennis Kronen. Hij verhoest het naar AGOVV, maar helpt hier zijn oude ploeg Harkema. En dan zocht het er wat beter uit voor de Harkieten. Una in de tweede helft. Wat kennen ze? Daar hebben we nog een grote mogelijkheid voor de jonge Santje Race Weekends. Maar die mist gelukkig voor Harkema de bal. En er komt meer gevaar, want daar krijgen we de
lop van Max van Kollenburg die het echt maar correct oer de goal verdwijnt. Toch nog even wat billen kniepen. Maar dan is het Harkemase Boys wordt teruggezet via Kronen, via Van der Wij. En dan is er Jorrit Skra voor de 3-0. Nee, en zolang als die tweede goal net valt, ja, dan houdt Una nog een kansje. Wie Brodenhuis. Maar Una die maakt achteruit en die kan alleen nog maar wat zien houden. En daar wordt het zien houden met de hand en dus de penalty voor Harkemase Boys. Het is Hens van dichtbij en de penalty is dan voor Oebeles Kokker. Oebeles Kokker die mist, maar daar is goaltjesdief Tony Albeda voor zijn tweede goal en de derde van Harkemase Boys. En hij 66 minuten is het 0-3 in Veldhoven. En dan is het verzet Brutsen, want hier is het 2 minuten later Jorrit Schra met de 0-4. Voor Schra is het hier al een bijzondere wedstrijd. De vorige Frieske beker wie verdraagster Boys en in die ploeg spelen zijn heid. En nu had hij dus de kans om echt die finale te halen. Dan krijgen we Van der Wij, die ziet het en die vindt Roel van der Meulen. En werd 2 minuten later in de zonderste minuut 0-5. De wedstrijd is oer en uit. Una had nou last van het feest. En Skra kan het hem zelfs nog permitteren om deze grote kans lezen te laten. Nee, het is duidelijk, Una die is leeg na dat kampioensfeest van de jongens ervoor. Maar in de allerlaatste minuut dan toch dit moment. Het is Rinse Wiekens die het onderuit hekken wordt. En de penalty dus nog voor Una. Brian Bogers. Maar zelfs die kans wilde net in voor Una. En dat betekent dat Harkemase Boys de eindstand bepalen met dit schot van René van der Wij op 0-6. En dat betekent dat Harkemase Boys voor het eerst in haar bestaan de landelijke bekerfinale helpt bij de amateurs. En in navolging van Drachtster Boys de tweede worden kennen om die te winnen. Ja, het is mooi. Ik bedoel, finale helje. Mijn heid had toevallig gewonnen toen met Drachtster Boys, dus zo mooi was dat ik hem nou inpak. 20 jaar later kan de zoon hetzelfde doen. Nou, als dat gebeurt zou wel heel mooi zijn. Ja, dan hebben we de beide Skraas Bielkoor die beide dezelfde prijs pakt. Ja, en in de oren hele finale skekelen snijns topklosser Achilles 29 FC Lisse uit. In de finale van de landelijke amateurbeker wordt nou takom sneu spelen om jouw te rijden in Groesbeek. Achilles dus tjen Harkemase Boys. En dan nog even kwart sportnijs, want de korballers van Mid-Friesland zijn van de midje kampioen worden in de haatklasse van het veldkorbal. In Eindhoven, waar het mij section league spelen in DSC. En het ene puntje is genoeg met Friesland promoveerde de mooi naar het hoogste niveau. En dat is de ereklasse. En Marit Bouwmeester van Wattens hield de sneun in haar leesde radiaalklasse naar de oerwinning in de medal race op het Olympische wetter van Weymouth. Bouwmeester bloot haar concurrente, de Belgische Evie van Akker, voor en schroot de mooi voor de tweede keer op Riegen dit wereldbeker evenement op haar namen. Manon Kamminga van Houlewiek had in Otterlo de nationale titel bij het skilerium pakt op het NK Marathon. Kamminga, de oude weekend al succesvol, zowel op de dik als op de baan, maar in totaal zo'n titels wie in de eindspurt Mariska Huisman de baas. Manon Kamminga voor het eerst Nederlands kampioen op de marathon. En Crispijn Ariens van het Heerenveen won solo de titel bij de Molie. Heerenveen-voetballer Bas Dost zit in de belangstelling van Sporting Lissabon, zo meldt Voetbal International. Nevens de zaakwaarnemer van Dost is de interesse van de Portugese topclub bekend, maar voor eerst nog net concreet. Het zou er misschien van kunnen komen, maar zover is het nog lang niet, zo zei de belangenbehartiger van Dost. En dan de vierleppers, want zij kwamen Arone Sneun voor de vierde keer in actie, nou in Burgum. En daar gingen de toppers op jacht naar de eerste 20 meter sprong van dit seizoen. Maar ook in de orenklassen waar duidelijk dat de concurrentie om de podiumplakken dit hier bijzonder groot is. Als de Rijnbui een oer binnen is het jongens mooi lepperswaar in Burgum. Het Sintje er toch en dat levert knappe prestaties op. Liek als Jerre bij de jongens Sietse Bokma. Hij pakt zijn vierde titel op Riegen. Een nieuw persoonlijk record van centimeter 14. En hij is de te kloppen man bij de jongens. Bij de vrouwen wacht het Anniet Leijena nog altijd op haar eerste winst. Maar die komt hier in Burgum. Eindelijk gaat de stokkers wat stariger oer en dan met een uitsprongje komt ze tot 14,65. De eerste winst werd van de afdeling Drielst.
De tweede van de afdeling drills, dat is Hans-Ulko de Boer. En die had in de finale zijn beste sprong eer. 8,89 meter, een nieuw persoonlijk record en zijn tweede juniorentitel alweer. Dan naar de topklasse, naar Isbrand Galema, de man in vorm. 8 meter, zo'n 20 hier al delzet. Dit is zijn tweede sprong. En dat gaat nog verder. Hij passeert de 9 meter zo'n. En op dat stuit is dat de leidende positie in de wedstrijd. De achtervolgers. Onder onviering van Theus Hopma van Eerstem. De man die de eerste wedstrijd won dit seizoen. Die is dwaande met zijn tweede sprong. En ook hier blijft de stok goed stilstaan. En die gaat oer dat baltje heen. 9 meter, 49. Een nieuwe leider in de wedstrijd. Dit is Bart Helmholt, de klassementsleider. En die moet er zien oer heen te komen. Helmholt gaat uit koers, komt wel een eind, maar blijft stiekje op 18,94. Een tweede plak in de finale. En de echte topvorm liep het er nog net heel nul te wezen. En in de finale dan op een 9 meter sprong. Thomas Helmholt. En die had de stok nou heel goed staan, kan het topje zelfs bereiken. En komt in de buurt. 9,20, de op 1 afstand van de jong. Maar net 1 passeert Hopma. Die pakt dus zijn tweede titel met 9 meter 49. Ja, na 4 wedstrijden, 2 overwinningen en dit seizoen begint knap. Het is al hartstikke vol als vorig jaar het hele seizoen. Dus ja, ik zei de eerste keer het belooft wat en we houden het aardig vol nou. Ja, 21 bochten en 15 kilometer en geen vlak stikje in de route. De Alpe d'Huez, Arone Tongetje, wie in de maar liefst 4.000 Nederlanders die het mooi dienen onder de actie Alpe d'Huez. En het mooie intussen bekend wezen, ek sterke man Wout Zielstra die mooi en helle, met pine en moeite de top. Met de absolute wil. En een soort kracht van zijn collega Roel Harms en zijn zwansje Stefan die het verliezen hier stoor aan leukemie volbracht Wout de tocht naar de top. En wij winnen erbij. Van de begin aan de eind. Nou Wout, daar zijn we dan op de Alpe d'Huez, 1800 meter hoog. We hebben hem krek in de auto die hè? Ja, we moesten hier wel even naar de top nu. Maar het hier van mijn gemoedsrust beter net geweest, dacht ik. Aldermachtigst, jongens. Wat klimt dit hieke echt net verwacht dat het zo. En bochten, niet van de bochten, maar nee, je kan wel trottellen blowen hier. Dus, er komt geen eind hoor. Komt geen eind hoor. The road is long. Het is toch elke keer als ik langs fiets, dan zal toch even een traantje. That leads us to who knows where, who knows where. Weet zeker dat die bij is? Ja, natuurlijk, ja. Tuurlijk. Ja. Dat doen we het voor. Keurig erop. Ja, zeker. Hij is bij me. Hier, in mijn hart. Tuurlijk. Hoe zeg je dat? In mijn hart. In het hart. Ja, in het hart. In het hart. In het hart. Het doet zo'n pijn. Dit is ongelooflijk. Dus ja. En dan is het goed dat mensen als Wout je ook steunen. Geweldig. Zo geweldig. Daar heb ik heel dankbaar voor. Nog even sliepen? Ja, ik ga weer even een periodicus delen. Ik wacht even dat het lacht wordt. Ik moet al zien waar ik fiets nou. Maar ik ben... Kijk, zo zien hoe gefocust dat zal hier... Het zijn al hier hetzelfde doel natuurlijk. Iedereen fietst. Geweldig. De blik in de eigen is... dat vind ik wel mooi. 13%! Derde. Dan ben we binnen. Ja, dat is... Ja, derde. Ja.
Ik weet het maar. Is 4 voor, hè? Starten maar. Start te beginnen. Oké. Jo, ik ben er klaar voor. Kom jongens. Hoi. Staat door een oerke boven. Kom op Jason, blijven lachen man, dat is hem. Ga je goed? Helemaal, goed zo. Het gaat heel goed, hè? Gaat goed? Gaat goed. Heel goed. Hey. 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 Trotraapje, Wout. Hey. Even pauze. Hey, pauze. Oh, jongens. Wat een verschrikkelijke matten. Die hebben we. Blijven lachen. Blijven lachen. Kijk eens. Stap hier even. Minder stijl wordt het net, van mijn gevoel, echt net. Het wordt steeds minder stijl, dat is zo, ja. Aldermachtig. Maar, nou haal ik bocht op bocht. Dat vind ik allemaal in het begin. Soms echt het eerste stuk direct lauw stappen. Ja, doe het voor Steven. Hé jongen. Hey Steven. Hallo je. Wat Steven, hè? Ja, hier. Hartstikke. Erg hè? Zeg je dat in het Fries? Ja, in het Fries hè? En breng die eend omhoog. Haal ik Wout straks weer in. Dan ben ik met de 4e klim bezig. Dus, ik heb hier nog nooit zoiets filmen. Nee. Heerlijk. Maar het zit aardig op schema. Ik dus, weet mijn plak, hier. Ga daar Ik weet mijn plak. Ja. Complimenten Wout. Echt. Ja, jij, toppie jongen. Toppie. Nou, haal me straks maar weer even in. Is het nog volhouden? De derde is voor je. Jongens, let op. Het is bijna onmogelijk. Aldermachtigst. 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 Hou me gedaan, Paap. De sterkste man van Friesland uit Zelstra, ja, mensen geweldig, zie je dat gaan. Laatste bochtje. Een klein bochtje. Een licht bochtje. En dan gaan we dan bij iedereen keer de tekst. 1, 2, 3, 4. Kom op jongens, de laatste meters, van Wout Zelstra. Wat verdriet, dat is het. Wat een matpartij, hè? Aldermachtigst. Eindelijk die finish. En een mooi tempo. Adrie bedankt. Adriaan, geweldig. Petje af voor Wouter hoor, want dat is natuurlijk een
geweld wat naar boven moet. Dus perfect. Maar is dit nou voor die 1 keer? Ja. Nooit. Best hartstikke mooi voor het goede doel, maar nooit weer. Nee, dit gaat me hartstikke gek, ja. Oh, ik heb wel 100 keer dachten. Vooral in het begin heel letterlijk ben. Ik hoor op. En het zat hier de sport op deze manje. Van nou nog een hele gezellige jong. Dag.